De draagster hiermee zijn vrouw op familiebezoek geweest in Brabant en werd daarna ziek. Hij meldde hem met zware griepklachten bij de spoedeisende hulp van ziekenhuis Nijsmellingen. De man is uiteindelijk opgenomen. 1 nacht is de volgende dag ontslagen omdat hij ook opknapte. En hij is eigenlijk bij binnenkomst al getest op influenza en op corona. En uit die test bleek dat hij uiteindelijk positief was. En toen hebben we die man natuurlijk moeten inlichten dat hij coronadrager is van het virus. En thuis moest blijven. En dus thuis moet blijven. En zo min mogelijk contact. Ja. Van Nijsmellingen had de opname van een patiënt met corona grote gevolgen. Benamen van de halve meiwerkers die mij de draagster opvangen en behandelen haar. Deze medewerkers moeten zichzelf goed in de gaten houden. 2 keer per dag moeten ze zich temperaturen kijken of ze geen verhoging hebben. En als er klachten zijn, moeten ze zich melden bij hun teammanager en bij de infectiemedewerker. Maar ze kunnen gewoon in het ziekenhuis blijven werken? Ja, voorlopig is dat wel het standpunt. Ja. Omdat ze geen klachten hebben? Omdat ze nog geen klachten hebben en ook verder geen verhoging hebben. Intussen is de kamer dat de man lijn had weer heel skiermaken en ontsmet. Alles wordt rondien om het coronavirus boetende door te houden. Personeel met klachten, maar thuisblouwen. We hebben 1 medewerker gevraagd om thuis te blijven, omdat wij denken dat hij in contact is geweest, of mogelijk in contact is geweest met iemand die het coronavirus bij zich droeg. Dus daar hebben we preventief van gezegd gisteravond, want die had een avonddienst. Laten we dat omzetten naar iemand die gevraagd wordt om de dienst over te nemen om te voorkomen dat. En die blijft voorlopig thuis? Zo is dat, ja, 2 weken. Joet worden 2 patiënten in Nijsmellingen testen op corona. Hoeveel mensen er op dit stuit in Friesland onderzocht worden op de virusbesmetting is net duidelijk. Nee, dat is lastig omdat wij niet alleen zelf testen, maar ook inderdaad in ziekenhuizen, bij huisartsen. Ook ziekenhuizen hebben eerder ook wel getest, wisten we het ook niet. Dus we weten het nu even, omdat het dit geval betreft en de ziekenhuisdirecteur gewoon daar openheid van zaken over geeft. Zou ik ook doen. Maar in principe is contactonderzoek altijd lopend. Je wordt bekend dat er 4 mensen staan binnen onder het coronavirus en dat er 403 mensen besmet binnen. In Friesland binnen dat dus 3, maar na alle gedachten bloot het er net bij. Als je kijkt naar de ontwikkeling in de rest van het land is het inderdaad wel logisch om nog wat meer te verwachten. Maar een virusuitbraak kun je niet voorspellen. Maar het lijkt gezien de rest van het land wel logisch dat er wat bijdruppelt. Ja, en misschien ook hard, dat weet je niet.